Radio Speranza Corazon. Radio Speranza Corazon. E radio culo cambia tu vida. Di con mister di interpretação, pero com nós está assim. Welke principes gebruiken nós we? está usa. Hoe Com nós gaan está we om met de atender diferente verschillende tipo vormen de en maneira de stijlen escrever que nós está hanha edem die e parte que nós we está lezen lezando in de Bijbel? een Is het parábola, sonho profético vergelijkenis simbólico of is of het een een narração historisch histórico? feit? Por isso aqui nós estudia de nos les de semana aqui. Te Sommige envia mensen algum gente gebruiken de usa Bijbel como als een contexto divino. Simplesmente heilige abrindo a antwoord. Bijbel Of ze uma doen kuta, de Bijbel busca open waar ze versículo de ook Bijbel willen, con anta of espera ze pelo gebruiken de profeta Bijbel als guianza. leiding. Pero ora gente Maar wanneer conecta iemand de versen versículo van de nan Bijbel bij elkaar kuta na connecteren outro, ora e en hayan we vinden e het, saki por en riba dan na kan het conclusão ook nan leiden estranho e naar rubes. verkeerde Por exemplo, conclusies. ora Bijvoorbeeld esposo als abandona iemand, sua esposa para outro moe. als een E man zijn esposa vrouw arranha verlaat. gran consuelo. Ora quella Een arranha o voorbeeld. seguinte versículo de Gênesis capítulo 3, In Genesis versículo 13, 5. E lo me 15. pone Ik enemistad zal entre vijandschap Abo zetten y tussen Emoe. u E esposa en de man. estava De convencida, man was basado overtuigd de dat op de versículo grond van e deze o vers relação entre dat su hij esposo y de amante relatie lo tussen no dura. hem en Cualquier zijn versículo geliefde sin niet un zal duren. contexto fácilmente Dus devira un door deze pretexto context para nos propio kan agenda of idea. een reden worden Tem un gran voor onze necesidad para handelingen. nos no Daarom moeten we de simplemente Bijbel niet leer zomaar de Bijbel, lezen, maar we moeten de Bijbel interpretar interpreteren de op een goede manier. Voordat we gaan in de herhaling van het woord van God, laten we even bidden om de Heilige Geest te vragen om met ons te zijn voordat we in het woord gaan. Laten we bidden. Heere God, we danken u. Bedankt voor uw genade. Bedankt, Heere. Op dit moment gaan we door de studie van de Bijbel gedurende de week. We vragen de Heilige Geest om ons te leiden, zodat we deze kunnen gebruiken in onze levens en dat we betere christenen kunnen zijn. Hopende tot de Heer verschijnt op de wolken des hemelen. Vragen we in de naam van Jezus Christus. Deze vorm willen we de lessen herhalen van de Sabbatschool. Les 6. We praten over de reden waarom er interpretatie nodig is. De tekst van deze week vinden we in Hebreeën 11:6 en het staat: zonder geloof is het onmogelijk God vreugde te geven. Wie hem wil naderen, moet immers geloven dat hij bestaat. En wie hem zoekt, zal door hem worden beloond. Deze week staan we stil bij 5 belangrijke punten in deze les. En vandaag gaan we herhalen van deze 5 belangrijke punten, zodat we kunnen zien waarom het belangrijk is om interpretatie te hebben van het woord van God. Als we kijken naar de eerste punt, het zegt vooronderstellingen. Niemand komt tot de tekst met een lege gedachte. Elke lezer en elke onderzoeker benadert de schrift met een bepaalde voorgeschiedenis en persoonlijke ervaring die onvermijdelijk invloed hebben op het interpretatieproces. Zoals we hebben gezegd, niemand accepteert deze Bijbelse vers met een lege gedachte. We komen met iets op het moment dat we het woord van God gaan bestuderen. Maar vandaag moeten we weten dat
Om het woord van God te bestuderen op de correcte wijze, om niets anders te zien, is het belangrijk om de Heilige Geest uit te nodigen en proberen te interpreteren wat het woord van God zegt. De Heilige Geest opent en corrigeert onze perspectieven en vooronderstellingen. Wanneer we het woord van de schrift met een open geest en een eerlijk hart lezen. Het is heel belangrijk om met een open gedachten en met een eerlijke hart te komen op het moment dat we het woord van God bestuderen. De Bijbel bevestigt elke keer weer dat de mensen met verschillende verhalen komen. Maar wij begrijpen ook dat het woord van God, dat de Heilige Geest ons de weg wijst naar de volle waarheid. En het zegt in Johannes, de Heilige Geest zal ons leiden in alle waarheid en hij zal ons leiden naar de beste interpretatie op het moment dat we het woord van God leren. We kunnen alleen maar een waarlijke inzicht krijgen in de Bijbel door de leiding van de Heilige Geest die het woord heeft gegeven. Als je het woord van God gaat bestuderen, moet je bij de deur achterlaten je eigen meningen, de ideeën die je hebt gekregen, zodat je op zo'n manier, zodat je deze dingen buiten laat en het woord van God kan bestuderen met een open hart en luisteren naar wat de Heer tot jou wil spreken door middel van zijn woord. En het is ook belangrijk dat we weten dat op het moment dat we het woord van God bestuderen, moeten we het altijd doen onder gebed. Dus het is belangrijk en interessant dat we weten vooronderstellingen. Wordt het, als we het woord bestuderen, wordt het beïnvloed door vooronderstellingen van de dingen die we in onze gedachten hebben. Daarom is het belangrijk dit te weten. En het tweede gedeelte van deze week is dan, zien we bij de vertaling en interpretatie. De Bijbel is geschreven in zeer oude talen. Het Oude Testament is voor een groot gedeelte in het Hebreeuws geschreven, met slechts een paar passages in het Aramees. Het Nieuwe Testament is in het Koine Grieks geschreven. De meerderheid van de huidige wereldbevolking kan die oude talen niet spreken en of lezen. De Bijbel moet daarom worden vertaald in verschillende moderne talen. Zoals Papiaments, zoals Engels, zoals Spaans, Frans en meerdere andere talen. Maar zoals elke goede vertaler weet, gaat een vertaling altijd gepaard met een bepaalde interpretatie. Wanneer je vertaalt, om goed te vertalen, op de beste manier te doen, moet je interpreteren wat de persoon heeft gezegd, zodat je het kan vertalen naar de andere persoon, het kan begrijpen op de manier waarop degene het heeft gezegd. Er zijn woorden in bepaalde talen die niet hetzelfde zijn als in andere talen. Dus de kunst en vaardigheid om tekst nauwkeurig te vertalen en vervolgens te interpreteren, wordt hermeneutiek genoemd. Dus we moeten zien dat hermeneutiek is de kunst en vaardigheid om teksten nauwkeurig te vertalen en vervolgens te interpreteren. Zodat wij het kunnen begrijpen. Als we deze doel begrijpen, betekent het dat we de betekenis van de versen van de Bijbel zo precies mogelijk kunnen overbrengen en om ons te helpen hoe deze leringen in praktijk te brengen. Die in de versen staat op een correcte wijze. Als we de hermeneutiek in de Bijbel niet begrijpen,
dan gebruiken we de leerlingen op een verkeerde manier. Daarom is het belangrijk dat we vertalen de versen van de Bijbel en ze ook te interpreteren op een correcte wijze. De derde punt is dan de Bijbel en cultuur. Achtergrondkennis van de cultuur van het nabije Oosten kan heel nuttig zijn om bepaalde Bijbelpassages beter te begrijpen. Het is belangrijk. Waarom? Vroeger in de oostelijke cultuur waarin de Bijbel is geschreven, ondanks dat het geïnspireerd is door de Heilige Geest, kunnen we zien dat de Hebreeuwse cultuur houdt bijvoorbeeld een individu verantwoordelijk voor de dingen die hij niet heeft gedaan, maar heeft laten gebeuren. Daarom, de geïnspireerde schrijvers van de schrift getuigen ook van dat God een bepaalde handeling heeft uitgevoerd waarvan in de westerse gedachtegang zou worden gezegd dat hij het toestaat of niet toekomt. Zoals bijvoorbeeld het verharden van de farao's hart. Soms vraag je jezelf af, hoe is het mogelijk dat God farao, de hart van farao hard heeft gemaakt? En nu zie je dat de farao zelf, dat door de dingen die farao zelf heeft gedaan, dat God hem heeft laten zien en farao niet wilde accepteren. En het is daarom dat zijn hart verhard werd. We kunnen dit ook zien in het leven van Job. Toen Job zijn familie, beesten, alles heeft kwijtgeraakt, alles wat hij had, heeft kwijtgeraakt, zegt men dat de dienaren bij Job komen en dat de vuur van de hemel is naar beneden gekomen. En dus ze verwijzen dat van God de vuur naar beneden is gekomen. Dan we kunnen zien dat de vrienden van Job dan zeggen, zeer waarschijnlijk heb je iets verkeerds gedaan, waardoor God op deze manier reageert. Dus nu kunnen we zien dat tussen deze auteurs, ze gaven verantwoordelijkheid aan een persoon voor feiten dat hij niet heeft gedaan, maar dat hij wel heeft toegelaten om plaats te vinden. Tegenwoordig zou men zeggen, deze pandemie is door God veroorzaakt. God heeft niets gedaan om het tegen te gaan, hij heeft het toegelaten. Want God is alles. Maar als we in die tijd waren, kunnen ze deze pandemie accrediteren tot God. Nu een vraag die velen van ons hebben is de Bijbel afhankelijk van een cultuur? Is het alleen maar in de relatie met de cultuur? Is waardoor hij bevestigd wordt? Of de goddelijke boodschap, de cultuur waarin zij is geklonken te boven en richt zich daarom tot alle mensen? We moeten begrijpen, mijn broeders en zusters, dat wat God voor ons heeft gedaan, van het begin tot nu toe, wordt niet bepaald door een cultuur. Als je vanaf het begin zag, Adam en Eva hadden geen cultuur. Maar naar gelang de jaren voorbij gingen, kwam er een cultuur. Maar de zonde heeft dezelfde naam in alle culturen. En in alle culturen is er één waarlijke verlosser. Er is één naam onder de hemel, dat is Jezus Christus. Het maakt niet uit welke cultuur. Maar de zonde blijft hetzelfde en de verlossing blijft dezelfde. Nu, als je 1 en 1 neemt, in welke cultuur wordt het 2? In de ene cultuur 1 en 1 is 3. Want automatisch 1 en 1 wordt het 2 in elke cultuur. Dus hetzelfde, de Bijbel. Het is wel in verschillende culturen geschreven dan waarin we nu in leven. Maar op basis van dit alles, de basis en de voornaamste boodschap in de Bijbel staat niet vast aan cultuur. Het telt voor de gehele mensheid. Daarom is het heel belangrijk dat je op het moment dat je het woord van God gaat bestuderen,
Studeer ook een beetje over de cultuur van het Oosten. Zodat wanneer je het woord van God interpreteert, kun je het op de beste manier interpreteren. En de vierde punt die we dan in deze les van deze week vinden, praat over onze zondige en gevallen natuur. Op het moment dat we praten over de interpretatie van de Bijbel, moeten wij zelf heel voorzichtig zijn om niet een incorrecte houding te hebben hier tegenover. We moeten zo voorzichtig zijn. We moeten op de hoogte zijn dat de zonde heeft de relatie met God veranderd en verzadigd. Dus de zonde heeft onze gehele menselijk bestaan beïnvloed. En het tast ook onze vermogen aan de schrift te interpreteren. Dus onze menselijke gedachtegang zijn niet alleen makkelijk vatbaar voor zondige doeleinden, maar ons verstand en onze overpeinzingen zijn verontreinigd door de zonde. En daarom sluiten we ons af voor Gods waarheid. We moeten weten dat de zonde brengt twijfel, waardoor we inclineren om niet in Gods woord te geloven. Wanneer iemand begint te twijfelen, wordt de interpretatie van de Bijbelse vers brengt nooit tot zekerheid. Daarom moeten we de Bijbel lezen met geloof en in nederigheid. Niet met een houding van kritiek en twijfel. Want onze zondige natuur en gevallen cultuur heeft invloed op de manier hoe we het woord van God interpreteren. En de vijfde punt in de les van deze week vraagt ons: waarom is interpretatie belangrijk? Waarom is een duidelijk begrip van de schriften is zo belangrijk voor ons? Niet alleen maar als mens, maar ook als kerk. Zoals we hebben gezegd, eerder hebben gezegd, het belangrijkste vraagstuk in de Bijbel is die van de verlossing en hoe we worden verlost. Maar om dit te begrijpen in de Bijbel, wat leert de Bijbel ons over verlossing is afhankelijk in hoge mate van onze uitleg. Als we de schrift verkeerd benaderen en interpreteren, dan komen we waarschijnlijk ook tot verkeerde conclusies. Niet alleen maar voor wat betreft verlossing, maar ook alle andere dingen wat de Bijbel ons leert. Broeders en zusters, het is heel belangrijk met welke bedoeling bestudeer je je Bijbel. Met welke bedoeling maak je het woord van God open. Als je het doet, als je je Bijbel bestudeert om anderen pijn te doen of anderen te laten zien dat zij het verkeerd hebben, dan kan jij de Bijbel ook verkeerd interpreteren. En de vijand zal de ruimte krijgen om jou te leiden in een verkeerde richting. Want jij geeft hem zelf de kans. De Bijbel is zo belangrijk. Want we hebben alleen maar de Bijbel om ons te zeggen wat we moeten geloven en hoe we moeten leven. Het vraagstuk van de Bijbelse interpretatie is essentieel voor de theologische gezondheid en de opdracht van de kerk. Zonder een correcte interpretatie van de schrift kan er geen eenheid worden bereikt in leerstellingen en onderricht. Ook geen eenheid in onze missie, in het zendingswerk. U en ik hebben een boodschap te geven aan de wereld. Maar als we zelf in de war zijn over de missie en over deze boodschap die we moeten geven aan de wereld, zal de boodschap niet efficiënt zijn. Daarom wil ik een speciale oproep doen aan elkeen van ons. Dat op het moment dat we de Bijbel, het woord van God, gaan bestuderen, kom tot God. Kom tot Hem. Zonder vooronderstellingen. Zonder gedachten over je cultuur. Kom met een open hart, met een nederig hart, met geloof, zonder twijfel. En de Heilige Geest vragende om de geïnspireerde woord
te interpreteren en deze in praktijk te brengen in jouw leven. En uiteindelijk kun je ontvangen wat het woord aan elk een van ons biedt door middel van Jezus Christus. Dat is vergeving van onze zonden, verlossing en eeuwig leven. Ik wil je uitnodigen om je sabbatschoollessen te bestuderen en erin te groeien, want spoedig zullen we Jezus zien. Onze heiland in de wolken des hemelen. Dat de Heer u mag zegenen. Radio Speranza Corazón. Radio Speranza Corazón. E Radio Culucambia Bubida. Het maakt niet uit wat je doormaakt. Ik weet dat je dit kan doorstaan. Want mijn leven is in zijn hand. You don't have to worry, and don't you be afraid. Joy comes in the morning. Troubles, they don't last always. for there's a friend in Jesus who will wipe the tears away. and if your heart is broken, just lift your hand. just lift your hands and say, I know that I can make it. I can stand. I know that I can stand. No matter what. No matter what may come my way. My life is in your hand. voor mijn broeders en zusters. Luister. Maak je nou geen zorgen. En wees vooral niet En bang. wees vooral niet bang. Bij dageraad komt vreugde. Dageraad komt vreugde. Vernieuwing als de zon opkomt. Vernieuwing als de zon opkomt. Luister. Weet op Jezus kan je bouwen. Hij is mijn steun. Hij is jouw steun en toeverlaat. En in elke situatie. In elke situatie. Zoek de Heer. Zoek de Heer, want Hij staat klaar. Kom op. Oh, met Jezus zal ik winnen. Standvaste. Standvaste zal ik zijn. Het maakt niet uit. Maakt niet uit hoe zwaar de strijd mag zijn. Ik plaats mijn leven. Plaats mijn leven in uw hand. Jezus, u bent mijn heiland. Jezus is Halleluja. Met hem win ik de strijd. Hem win ik de strijd. Het maakt niet uit. Maakt niet uit hoe zwaar de strijd mag zijn. Ik plaats mijn Ik plaats leven. mijn leven in uw hand. Niet te doen voor het samen maar in het papiamento. Oh, zie. Misa. Lo lograr. Mita un vencedor. Está un vencedor. Luister. Het maakt niet uit. Maakt niet uit hoe zwaar de strijd mag zijn. Ik plaats mijn Ik plaats mijn leven. Dank u, leven Vader. in Dank u, uw hand. Ten Christus. Cristo lo vivense. Met hem win ik de strijd. Met hem win ik de strijd. No te importa. No importa con Halleluja. e luchata. Ja, mama. Ik plaats mijn leven in uw hand. Vamos op llamas. Misa. Lo lograr. Mita un vencedor. Está un vencedor. No te importa. No importa con duro e luchata. Tembo man mi vida. Jezus, u bent mijn heiland. Jezus is mijn heiland. Met hem win ik de strijd. Hem win ik de strijd. No te importa. Maakt niet uit hoe zwaar de strijd mag zijn. Tembo man. Tempo man mi vida trae. Halleluja. Wees bemoedigd. Ta encourajar.
Ik plaats mijn leven in uw hand. Tengo man mi vida da. Amen. Onze geschriften van vanochtend vinden we in Matthäus 16. Ora Jesus llega a região de Cesarea Filipi, ela aponta a seu discípulo nang. Quem é ele nang tabisa e o de gente ta? Nanga contesta, quem tabisa kubuta Juan Bautista. Outro tabisa bota Elias e tem algum outro ta pensa. En zij zeiden sommigen, Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen Jeremia of een der profeten. Hij zeide tot hem, maar gij, wie zijt gij dat ik ben? Simon Petrus antwoordde en zeide, gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus antwoordde en zeide, zalig zijt gij Simon Barjona, want vlees en bloed heeft u dat niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. En ik zeg u, dat gij Petrus zijt, en op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen, en op de poorten van het dodenrijk zullen haar niet veroverweldigen. We gaan bidden. Vanochtend, onze goede God, danken wij u voor het feit dat u ons heeft gezegend met leven en gezondheid. Dank dat u voor ons heeft gezorgd gedurende de hele week. Op dit moment vragen we u, Heer, en zetten we aan uw voet de situatie dat de hele wereld zich in bevindt. We zitten in een situatie waarin we niet van tevoren hadden gezien. En we weten dat u als God alles weet. Daarom, Vader, God, zetten we aan uw voet elk één persoon die zich bevindt in deze pandemie. Vooral degenen die te maken hebben met hoe om te gaan met deze virus. Dat u hun de wijsheid en kennis en de leiding die ze nodig hebben kan geven wanneer ze beslissingen nemen, dat deze mag gaan volgens uw wil. Wees speciaal met degenen die ziek zijn en dat ze spoedig weer goed kunnen worden. Wees ook met de evangelie die in de situatie waarin we nu leven, dat deze rond de wereld mag gaan. Volgens het feit dat we in een moeilijke situatie leven, dat we met uw woord anderen mogen troosten. Dat ze vrede, troost en hoop mogen vinden in uw woord. We vragen vanochtend ook dat u een speciale zegen kan geven aan pastor Kook, die het woord vanochtend heeft, en dat hij het woorden kan brengen die ook vrede, troost en hoop kan geven. Dank u dat u ons gebed luistert in de naam voor iedereen in de naam van Jezus Christus. Amen. Goedemorgen, een gezegende Sabbat. We danken de Heer dat we de kans hebben om zijn woord nogmaals te bestuderen. Een groet aan de kerken op Curaçao, Aruba en Bonaire. En onze broeders en zusters overal in de wereld die ons aan het volgen is. Wij danken de Heer voor zijn zorg, dat hij ons beschermt en dat hij voor ons heeft gezorgd. En dat hij vanochtend toch heeft gezorgd dat we elkaar kunnen ontmoeten, ook al is het op een digitale wijze. Maar we danken de Heer elke keer dat we zijn woord mogen openmaken en zijn stem mag horen en dat hij de troost en de hoop kan geven in deze tijd. Vanochtend heeft de Heer op mijn hart gezet om te praten over het thema op deze rots. Misschien heeft u mij horen zeggen, enkele keren horen zeggen, er zijn 3 belangrijke beslissingen dat de mens neemt. 3 belangrijke beslissingen. De eerste, welke carrière zal ik volgen? Welke baan zal ik hebben? Want meestal zijn het 8 uren dat we doormaken met onze werk en onze brood van elke dag verdienen. En de tweede belangrijke besluit die we in het leven
nemen is of we trouwen en met wie we trouwen. En de derde is de meest belangrijkste. En deze kan je niet kiezen. Je kan kiezen waar je gaat werken en met wie je trouwt. Maar de kwestie van verlossing praten we over leven en dood. En we praten over eeuwige leven of eeuwige dood. 3 belangrijke besluiten. Onze werk, onze carrière, onze beroep. Over ons werk, of we trouwen of niet en met wie we trouwen. En de derde is over de verlossing. Wat doe ik met God? Wat doe ik met Jezus Christus in mijn leven? Met alle deze 3 besluiten is het belangrijk te begrijpen dat de identiteit met degene die we mee moeten omgaan, als het tegen staat te maken heeft met ons werk, ons trouwen of onze verlossing, is heel belangrijk. Op 5 mei heb ik gelezen hoe de gerechtshof op Aruba geweigerd heeft om een valse naam weg te halen. De echtpaar is getrouwd in 2005 en bijna 14 jaar daarna. Ze hebben 13 jaar met elkaar gewoond en op 28 april is die mevrouw naar Colombia gereisd. En daar heeft de autoriteit haar vastgehouden op basis van een valse paspoort. En onderzoek heeft laten zien dat die vrouw is getrouwd met een valse naam, met een valse nationaliteit en met een valse leeftijd. En deze vrouw heeft laten blijken dat ze 5 jaar jonger is. En de gerechtshof heeft toen besloten dat het gebruik van een valse identiteit in huwelijk is irrelevant om de validiteit van de huwelijk te oordelen. Het gaat om met de persoon waarmee je is getrouwd. Het gaat niet om de naam, of ook niet de datum of de plaats van geboorte. Het gaat niet dat hij met een verkeerde persoon is getrouwd. Dus de rechter en de gerechtshof heeft besloten dat de huwelijk valide is. Dus deze man moet dan de procedure nagaan om te echtscheiden. Maar de gerechtshof vindt dat het huwelijk wel valide is. Mijn vraag, als de identiteit belangrijk is met degene waarmee je gaat trouwen, hoe meer belangrijk is de identiteit wanneer het gaat om jouw verlosser, de fundament van je geestelijk leven. Jezus Christus, zijn werk hier op aarde, kwam tot zijn einde. En toen de discipelen zijn pijnzagen dichterbij komen, en heel spoedig moest hij hun verlaten. Ze moeten de wereld confronteren zonder de troost van zijn aanwezigheid. Het was waar dat hij niet alles aan de discipelen kon zeggen. Ik heb heel veel dingen dat ik nog aan jullie wil zeggen, maar jullie kunnen ze niet weerstaan op dit moment. Dus Jezus had een lijst, alsof hij een lijst had, dat hij hier op aarde wou doen. Maar er waren dingen dat de discipelen moesten weten voordat Jezus kwam te overlijden. Voordat hij terugging naar de Vader. Jezus, wetende dat de tijd kwam dat hij zou lijden en doodgaan, besloot om minder om te gaan met de massa mensen en meer tijd te besteden aan de discipelen. En het lijkt alsof Jezus een lijst van dingen had om te doen. Maar er waren dingen die meer prioriteit hadden voor Jezus terwijl hij hier op aarde was. Dingen die hij in vervulling moest brengen voordat hij de wereld zou verlaten. Wat er in Caesarea Philippi gebeurde, was een van die prioriteiten. Was een cruciale moment voor het leven en voor de bediening van de discipelen. Het zegt in Matthäus 16, vers 13, toen Jezus in de omgeving van Caesarea Philippi gekomen was, vroeg hij zijn discipelen en zeide: wie zeggen de mensen dat de Zoon des Mensen is?
En zij, wie zeggen de mensen dat de Zoon des Mensen is? En het is daar in Caesarea Philippi dat Jezus opmerkelijk een ministerie in het leven van de discipelen heeft gepland. Hij heeft de discipelen gebracht om de discipelen te overtuigen en zeker te zijn dat ze wisten wie Jezus is. Het ging niet om de plek, maar het bleek voor mij dus dat de tijd belangrijker en crucialer was dan de plaats. Jezus als God werd niet gelimiteerd door de tijd. Maar nu dat hij mens is geworden, dus was hij onderhevig aan de tijd. Dus de manier hoe hij zou overlijden was van urgentie om de discipelen te informeren, bepaalde dingen te informeren voordat hij zou komen te overlijden. Dus hij wilde de discipelen brengen in een speciale ervaring in hun lering. Dus Jezus moest hen spreken over het lijden dat voor hem stond te wachten. Hij moest ze uitleggen over de pijn, over de dood aan het kruis. Hij moest de discipelen voorbereiden aan de tijd. Hij moest de vuurproef, hij moest de shockproef, hij moest de aardbevingproef, hij moest de COVID-19 proef maken. Dus geleidelijk aan ontwikkelde hij het gesprek. En hij wist wat hij naartoe moest gaan. Hij controleerde het gesprek om een doel te bereiken met de lering dat hij voor de discipelen had. Voordat hij deze cruciale vraag had gesteld. Hij vroeg eerst aan hen, wie zeggen de mensen dat de Zoon des Mensen is? Jezus wist waar hij naartoe ging met zijn vraag. Hij stelde deze vraag om de cruciale vraag zelf te maken. Enkele zeggen Johannes de Doper, anderen Elia, weer anderen zeggen Jeremia of een der profeten. Nu, Johannes de Doper en Elias vallen onder de profeten. Eigenlijk, ze zijn gebaseerd op de profetie van Malachias. De Joden verwachten dat Elias weer terug zou komen. Dus in die zin dachten de mensen dat hij Johannes de Doper of Elias was. Maar toen was Johannes de Doper als overleden. Maar anderen zeiden dat Jezus Jeremia zei of een van de grote profeten. Zoals de profeten van vroeger. Dus het volk zag Jezus als een man van God. Als een krachtige predikant. Ze zagen hem als een betrouwbare profeet. Maar als een effectieve medicus. Ze hadden geprobeerd Jezus koning te maken toen zij zagen dat Jezus de leider kon worden. Degene die mensen genas, de mensen die 5000 of meer eten gaf. Degene die mensen uit de dood wekte, is een leider die we in deze tijd nodig hadden. Dus toen vroeg men, en jullie zelf, wie denken jullie zelf dat ik ben? Wie zeggen jullie zelf dat ik ben? Dat is een vraag dat Jezus voor ons heeft achtergelaten vanochtend. En jullie zelf, wie denken jullie dat ik ben? En Jezus weet dat mensen ervan houden om te zeggen, zij hebben gezegd dit en ze willen je iets zeggen, maar ze gebruiken het woord van hun. En daarom vroeg Jezus, wat zeggen jullie? Wat is jullie positie? Waar staan jullie? Als het gaat om Jezus Christus, is er geen neutraliteit. Of ben je met Jezus of ben je tegen hem? Of ben je met hem of ben je verspreid? Wat was de reden voor deze vraag van Jezus Christus? De duidelijk begrip van Jezus is een voorwaarde om in de evangelie en van het ministerie te gaan. Zonder begrip van Jezus en wie hij is, dan kun je geen geestelijke leider zijn. Als je een christen bent, moet je overtuigd zijn van wie Jezus Christus is. Je moet een verband sluiten van leven en dood met iemand. Moet je ervoor zorgen dat je weet wie hij is. Dus Simon Petrus zei, antwoordend,
En Simon Petrus zei, gij zijt de Christus, de Zoon van de levende God. Jezus zei, zalig zijt gij. Simon Barjona, want vlees en bloed heeft u dat niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. Dus de antwoord van Jezus aan Petrus bevestigt en Jezus bevestigt dit ook, dat hij in zijn antwoord dat hij Messias. Of spreekt Jezus de waarheid, of is hij gek. Als hij iemand claimt dat hij Messias is, is hij of gek of is hij echt de Messias. En in het geval van Jezus zijn feiten laten zien dat hij niet gek is. Hij heeft mensen laten lopen. Hij heeft mensen die doof waren laten luisteren. Zelfs de doden uit in het leven weer gemaakt. Dus dat bevestigt dat hij de Messias was. Dus de overtuiging en de waarheid komt van de hemel. Dat zei Jezus aan Petrus. Dus gij zijt zalig, want de mens heeft u dit niet geopenbaard, maar mijn Vader die in de hemelen is. En om samen te vatten wil ik zeggen, het is waar dat op de eerste plaats dat Jezus Christus de Messias is. Hij is de Heer des Heeren en de Koning der Koningen. En Petrus heeft dit getuigd. En hij heeft het zelf bevestigd. En zijn feiten ondersteunen het. Uiteindelijk geeft de geschriften bewijs hiervan. Maar de volgende verklaring dat Jezus heeft afgelegd, vinden we in vers 18. En ik zeg u, dat gij Petrus zijt, en op deze Petra zal ik mijn gemeente bouwen en de poorten van het dodenrijk zullen haar niet overweldigen. Jezus verklaart hier dat zowel de fundament als de weg dat de kerk zal nemen, de weg dat de kerk en dat de dood niet zal overwinnen over hem, dat is de fundament van Jezus Christus. Jezus heeft 2 woorden gebruikt toen hij sprak met Petrus. Jezus zei tegen Petrus, u bent Petrus. En dat betekent rots. En op deze rots zal ik mijn kerk bouwen. Dus Jezus gebruikt 2 woorden voor rots. Steen. En voor enkele manier betekende dit dat hij zijn kerk op Petrus bouwen. Want grammaticaal klopt het niet. Hij heeft Petrus Petro genoemd. Dat betekent een steen dat een mannelijke vorm in het Griekse woord. Maar de rots waarop hij de kerk heeft gebouwd is vrouwelijk, dat is Petra. Dus op geen moment kunnen we interpreteren dat Jezus Petra gebruikte, dat hij Petra, dat hij bedoelde zichzelf als de Messias. Dus Jezus is de steen waarop we moeten bouwen. Want onze relatie met God is gebaseerd op geloof. Niet op een legale iets, niet op geschiedenis of biologisch. Onze relatie met God is door middel van geloof. En geloof komt van het horen en het horen van het woord van God. En het zegt in Hebreeën, zonder geloof is het moeilijker om want degene die bij God komt, moet geloven dat hij het is. Want hij compenseert degene die hem zoeken. En in hem alleen kan men verlossing krijgen op de wereld. Want op de wereld is er geen andere naam gegeven aan de mens door middel wij verlossing kunnen vinden. Dus wie deze woord luistert en deze nakomt, is als een slimme man die zijn huis op een rots bouwt. Het kan regenen, de wateren kunnen omhoog komen, de luchten komen tegen het huis slaan. Maar het huis is niet naar beneden gekomen, want het is gebouwd op de rots, dat is Jezus Christus. Jezus Christus is de rots en de fundament van de kerk. Jezus Christus
de schepper van de hemel en de aarde, is op wereld gekomen. Hij is geboren in Juda, Bethlehem. Hij heeft gevlucht in Egypte. Hij is in Jordaan gedoopt. Hij heeft veel wonderen gedaan in het gebied van Galilea. Hij is in Jeruzalem dood gegaan. Dus de persoon Jezus Christus is een reële mens die op deze wereld heeft geleefd. Dus zijn woord is van het begin van de tijd, die nu is vlees geworden en is tussen ons gekomen. En na zijn dood is alles niet geëindigd, want hij is opgestaan en is bij zijn vader in de hemel gegaan. En Paulus zegt, op de derde dag is hij opgestaan, zoals de geschriften zijn. Hij is verschenen bij Kefas en aan de 12 apostelen. Hij verscheen aan meer dan 5.100 mensen tegelijk. Enkele van hem zijn overleden, maar enkele leven nog. Daarna bij Jacobus en daarna bij de apostelen. En uiteindelijk bij mij, bij Paulus. Naast het feit, broeders en zusters, degene die mens is geworden, die hen tot ons bekend heeft gemaakt, profetieën in het Oude Testament zijn nagekomen op de precieze moment. Want Jezus is de fundament. En over de toekomst zegt de Bijbel ook veel. Laten we kijken in het laatste boek van de Bijbel. Als je een boek leest, dan zie je hoe de geschiedenis eindigt. Als je de laatste boek van de Bijbel in Openbaring 7:11 zien we het einde. En zullen we zien wie zal winnen in deze grote strijd. En vers 14 zegt: que Dios escoge y ama, lo derrotanan. Para sobre el lamchi está Señor y más alto y el rey ribaturei. Laten we het nu lezen. En ze zullen strijden tegen het lam, want zij is de Heer des Heren en de Koning der Koningen. Wat de Bijbel hier zegt aan ons, wanneer we naar de toekomst kijken en God openbaart in de toekomst, Jezus, de Heer der Heren, de Koning der Koningen, zal overwinnen. Hij zal de strijd winnen, maar degenen die ook met hem zijn, zullen de geroepenen zijn, de gekozenen zijn en de getrouwen zijn. En wie zijn dat? Zijn kerken, zijn discipelen, de gekozenen en de geroepenen en de getrouwen. Er zullen moeilijkheden zijn en er zal strijd zijn. Dus ze zijn gegaan om te strijden. De machten van deze wereld zullen strijden. Het is niet makkelijk voor de kerk. Er zullen hindernissen zijn en er zijn hindernissen. En er zullen vuile strijd zijn. De duivel strijdt altijd vuil. Maar onze strijd is niet van vlees en bloed. Maar onze strijd is tegen een vijand die we niet kunnen zien. Het is een reële strijd, maar ook is het een geestelijke strijd. Het manifesteert zich op alle fronten. Fysiek, sociaal, geestelijk, digitaal en zo kun je doorgaan. Maar dat Jezus Christus zal overwinnen is belangrijk vanochtend. Zijn kerk zal overwinnen, zijn kerk zal overwinnen samen met Jezus Christus. Machten en menselijke majesteit heeft de kerk niet gevestigd. Dus macht en menselijke majesteit kan de kerk niet funderen. De kerk is gefundeerd niet op de mens, op de machten van de mens, maar op Jezus Christus. Daarom zullen de poorten van de hel nooit overwinnen. De Heere zegt duidelijk, vertrouw niet in de menselijke prinsen. We kunnen het zien in Psalmen 146. Je enige kracht is het om rustig te blijven en in Hem te vertrouwen. Het werk van God, gefundeerd op eeuwige principes dat correct is, zal nooit tot het einde komen.
Hij zal altijd van kracht tot kracht zijn. Niet tot zwaard, niet tot leger, maar tot de geest, de leider van de legers. Toen de Heer zijn kleine groep had gevormd, degene die hij in de Hof van Eden heeft gezet, heeft de vijand hun verleid en hem tot dood gebracht en hun toekomst bepaald. Maar hun erfenis zal de slang de hoofd kapot maken. Abraham, de erfelingen van Abraham zullen 400 jaar in Egypte onderdrukt. Ik zal de naties bestraffen. Maar zij zullen met heel veel rijkdom hieruit komen. Want degene die de kerk heeft gefundeerd is de soevereine God die beweegt met zijn volk in de geschiedenis van deze wereld. Wanneer de kerk uit de Egypte is vertrokken als slaven zonder verdediging, kwamen ze in een weg zonder uitweg. De Heer heeft de rode weg opengemaakt en ze zijn er doorheen gegaan. En Paulus aan de kerk van Korinthe zegt: mijn broeders en zusters, ik wil niet dat jullie vergeten wat met de mensen van vroeger is gebeurd. Die Mozes volgden, zij waren onder bescherming van de wallen. En allemaal zijn door de Rode Zee gegaan. Door middel van een eenheid met Mozes hebben ze allemaal de doop ontvangen in de wolken en in de zee. En ze hebben dezelfde maaltijd gegeten en hebben dezelfde bovennatuurlijke water gedronken. Want ze hebben gedronken van de geestelijke rots die met hun was. Dat is Jezus Christus. Hij is de geestelijke rots waaruit we eten. Dus de kerk is door vele lijden gegaan. Maar Jezus heeft gezegd: op deze kerk zal ik mijn kerk bouwen. En de kracht van de dood zal niet over hem overwinnen. De kerk is door oorlog gegaan, heeft aanval van binnen en van buiten ervaren. Pandemie, crisis, financiële crisis, morele decadentie, afgoderij en vele andere aanvallen van de... Maar het zal altijd overwinnen. We hoeven niet bang te zijn voor de toekomst of voor de tegenwoordigheid. Want we hebben de zekerheid dat ze zullen met de lam strijden. En ze zullen, want ze zullen overwinnen. Want de lam is de Heer des Heren. Ze zullen strijden tegen het lam. En de lam zal overwinnen. Want hij is de Heer des Heren en de Koning der Koningen. En degenen die met hem zijn, de geroepenen, de gekozenen en de getrouwen. De eerste waarheid, Jezus Christus is de Messias, de Heer des Heren en de Koning der Koningen. De tweede waarheid, de kerk is gefundeerd op Jezus Christus, op ons geloof in Jezus Christus. En de derde waarheid is, de kerk zal overwinnen, want Jezus is zijn rots. Vanochtend of vanmiddag, afhankelijk van wanneer u deze boodschap bekijkt, aan alle leden van de kerk wil ik een oproep doen. Blijf getrouw aan uw God, wetende dat Hij voor u zal zorgen en God zal voor zijn kerk zorgen. Blijf jouw geloof in de Heer uitdrukken door middel van je gebed, door middel van je tiende, door middel van de voetwassing en de heilige maaltijd. Te ore volver a trove. Pues ora que nos celebrar a cena aqui do Senhor, nós expressamos fé em Deus, que ela morre para nós e está pronta para volver back. En degene die nog niet gedoopt zijn, wil dat u weten dat de doop een vorm is om een speciale relatie met Jezus Christus te beginnen.
Doop is een rite dat bevestigd is door God. Dat betekent dat we Jezus Christus als onze verlosser nemen, als ter vergeving van onze zonden en dat we ons voorbereiden voor een speciale relatie met God. Ik wil u vragen om uzelf te verenigen met Jezus Christus. En we bidden dat u, terwijl u deze beslissing neemt, en tekst ons of bel ons op 565 46 865-4697. Dat de Heer u mag zegenen vanochtend. En ik wil de zegen van God u vragen. Dat de Heer u mag zegenen. Dat de Heer zijn gezicht mag laten schijnen op u en u. En dat de Heer zijn aangezicht op u richten en u vrede geven voor nu en voor altijd. Amen.
Danke pasti mami. Danke pa cuida papi. No tem suficiente palavra para expressar minha gratitude. E mesmo com um dia 10 leprosos não pode vir back. Me da cai na bordia, me da cai na bopia. E amabo danke. Danke pa cuida pa minha família. Danke pa cuida pa mim. Danke pa corda riba mim. Danke que um dia não vou vir back para salvar-me. Danke, danke. Durnia. Danke. Danke. Thank you. Thank you. Saludos! Meu nome é Leo Davalar e me dou nativo de Corsão.